Goedenavond, leur wat lustert. Wie hebt het te vaak over? Of eigenlijk nemen we het regelmatig zo ruim tussen duur, zonder de wie erop in te gaan. En dan gaan we ervan uit dat iedereen ervan weet. De gewone 10 van de eerste gesproken. En als u zegt, Martin, die komt toch nog? Maar ja, die heel ook al hard. Dat was een tijd uit de sprake, vol van aanzien was. Internationaal toonaangevend. Leulen dezelfde namen veranderen. Wie hebt het over? De Hanzetijd. Dit is de Welspraken podcast. Vuru doet alles aan elkaar aan de keien. Martin te dingen. En die zet me zo'n bed 20 minuten. Mag iets meer wij, mag iets minder wij. Onder de pan wij met een verhaal. Oh, iets wat met de eerste spraken te maken heeft. Laat gaan. De Hanze. Laten we in deze podcast het vergrootglas eens opleggen. Wat was dat precies, die Hanze? Hoe rummen? Hoe deunig? Hoe ging het mis? Maar ook, wat had dat cultureel nou te beduren, die Hanze? En natuurlijk, wat had dat spraakwies het lief? Dat soort vragen. Laat daar eens wat bronnen over uitspitten. Als eerste, hoe komt ze toch aan het naam? Maar dan nu op handelskerls dit Hans heten? Nee. Als je op Wikipedia kijkt, dan staat er dat het woord zoiets beduidt als groep. Een beetje zoals gilde. Wie hebt altijd ook al de Hanze, maar eigenlijk was dat gewoon een beschrijving van een verbond, zeg maar. Er waren verschillende Hanzes. Kijk, wat wie rechtervoort met de Hanze, of de Hanze bedoelt, is het Noord-Duitse handelsverbond. En het Oost-Nederlandse. Je had ook nog de Hanze der 17 steden in Brabant en Vlaanderen. En je had de Londense Hanze, waarin het Vlaamse handelslui weer een kantoor aan in Londen, om daar een dupje op de eerste rij te zitten. Maar voordat we met zulke Hanzes beginnen, deden de handelslui in Noord-Duitsland en Oost-Nederland ieder fysiek. Op een gegeven ogenblik was Götland in Zuid-Zweden een regionaal handelscentrum. En als je Sassisken handelsman wat won, dan moet je doorwee. Zo rond 1356 bedachten een paar van die kloke Duitsers aan de oostkust een oud met een alm dood. Dan hebben we veel meer in de melk te brokken. Dan komen met een heel koppel vuisten op tafel houden, in plaats van met alleen die van uzelf. Als met elkaar onderling prijzen afstemt, dan kun je ze gewoon helemaal zijn. En dan kun je ook voor het vervoer en de verspreiding naar het achterland samenbrengen. En dat achterland waren dan de Baltische landen, Estland, Letland, Litouwen. En zelfs daar Novgorod in Rusland aan toe. Dan denk je, weet misschien Novgorod, wat is dat daar? Dat is Novgorod. Ze noemt dat nooit Novgorod, maar ja, vroeger noemen ze dat Novgorod. Rond die tijd, dus omdat hij onder zoveel, werd ook Lübeck gesticht. Dat ligt aan de Oostzee in Noord-Duitsland. En ja, Oostzee in Noord-Duitsland. Dat is misschien wat verwarrend, maar ja, dat kan ik ook niet helpen. Dat groeien rap uit tot een voorname handelsstad. Vanuit boeras alle handel samenkomt. Die stad wordt uiteindelijk zo belangrijk dat het recht van Lübeck geldt voor alle uiteindelijke Hanzesteden. Een probleem aan, een rechterlijk probleem, dan moet je met een Lübeck. En dan ging dan de stadsraad over hoe probleem oordelen. Nou klinkt dat alsof de Hanze strak vanuit één punt geregeld wordt, maar eigenlijk waren de Hanzesteden erg vrij om eigen regels na te leggen. Eens in de zoveel tijd deden ze dan een buurt een Hanze daar gewoon, waarop als afverderden van alle steden oederneurd werden. En daar konden ze kundig worden met elkaar en elkaar handel toezeggen. Eigenlijk een soort netwerking dus, een netwerkuitstapje, een businessclub. Onderwijl had Lübeck het voor elkaar kregen om viskerechten voor de Noord- en Oostzee te krijgen. Je moet denken dat er wat meer steden aan de Oostzee liggen, maar Lübeck mag visken. In 1241 gingen ze dan ook nog eens een verbond aan met Hamburg, wat dan weer Zoutrechten had op het gebied rond Lüneburg. En dat was strategisch heel klok, want vanuit Hamburg was de hele Noordzee en West-Europa te bevoeren, en vanuit Lübeck de Oostzee en Oost-Europa. En met elkaar
konden ze naar de vismarkten van Gotland in Zweden, wat ik al eerder zei. Dat was een belangrijke stad. Want visken te vervoeren, dan moet je het pakken in Zolt. En ja, toen konden ze dus op theewijze met een voet op tafel houden daar in Gotland. En onderwiel hadden ze ook in Engeland daarvoor aan wal gekregen. En Köln, nog een grote stad in het binnenland, sluitte zich bij aan in 1260. En de reden dat de Hanze zo hard kon groeien, was dat eigenlijk dat hele Duitsland en Nederland, dat besteurde nog niet. Dat waren allemaal honderden kleine vussendumkes, dit allemaal druk waren met enge zaken. Ja, dan kun je daarheen zo met je zo tussen duur fietsen en heeft daar geen mensen in de gaten. Onderwiel trok de handel flink aan, timmerhout in ze verhandelen, metaal, wol, wien, kruun, zout, was, bandsteen, velden, rogge, bookwijten, has. Alles we verhandeld, oude binnenrivieren en ja, de Noord- en de Oostzee. Has, ja, has, niet hash. Ja, hash is eigenlijk ook wel een soort hars. Maar hars, wordt nog altijd voor Frans en nog maar gebruikt. Papier, lijm, teer, verven was gewoon onmiddellijk belangrijk. En op een gering ogenblik hadden ze dus een mooi driehoekshandelken, die Lübeckers, vooral de Lübeckers, hè. Beer en graan, wien en lin, dat voerden ze dan op bergen in Noorwegen. Dat was niet zo heel wiet. En daar haalden ze dan weer stokvisken en hout. Dan gingen ze met naar Engeland. Daar deden ze dat verhandelen. En van die centen, daar kochten ze weer wol. En dat verkochten ze dan weer in Vlaanderen. En in Vlaanderen sleugen ze weer grote partijen doek en linnen neer. Maar ze dan weer met naartoe om daar te vervoeren. Ja, en dan kun je nagaan, dat was dus uiteindelijk flink voordelig om deel te winnen van die Hanze. Al meer steden die sleuten zich aan. Dat gaf starters en aanzien. Dat beduurde de zaken goed op de rier hadden. Die mogen zomaar geen Hanzestad mee. Op het hoogtepunt had je meer dan 200 steden min of meer lid. Van Engeland tot Rusland, Finland, alles daartussen in Noorwegen, Denemarken, Zweden, Nederland, Duitsland, België. Ja, en van geld kun je op geld. Dus, en dat was ook steeds meer mogelijk. Maar eigenlijk was de Hanze niet zo best voor de lui die het er niet bij huren. En dan waren vaker de lui waar de Hanze het spul voor halen. De Hanze kocht productielijn en hele gebeden stukken land op. En dan regelen ze dan ook weer eigen vervoer en verkoopstijds vuur. Dus, en ja, de lui, de gewone lui, die hadden er eigenlijk niks geen boodschap aan. Dus de Hanze, dat waren eigenlijk zeg meer de grootgrutters van die tijd. En die dwingen dus een monopoliepositie of een alleenrecht. En daar kon de lokale handelslui niet tegen. Oh. Ja, en dan snap je natuurlijk wel dat ze op een gegeven ogenblik dat er een kabouw loopt. Dan zeggen van ja, alsjeblieft zeg. Maar zelfs de koningshuizen van Denemarken en Zweden, die moesten zich uiteindelijk schikken naar de grappen van die handelslui. En dat stuk, zeker in de tijd had de adel nog wietbouwende handelslui horen te staan. Dat was de natuurlijke orde. En als je dan in één keer met lusten nog hele gewone leur, ja, dat is natuurlijk niet mooi. Ze hadden voor de Hanze altijd de handel op de Oostzee beheerd. Met dus strak onderhandelen, eigenlijk voor het blok zetten, van die Hanzeleur moest Scandinavië inbeden. Maar de Hanze zat onderwiel niet stille. Die stichten vooral weer steden langs de Oostzee, Danzig, Gdansk is dat eigenlijk, Elbing, Thorn, Reval, dat kennen we nu als Tallinn, Riga, Dorpat, en Dorpat kennen we nu als Tartu. En die lui die bulten van de zee. En dan konden ze mooie gebouwen van laten toezetten. En dat kun je nu nog terugzien in de gotische bouwkunst. Waar ze al wel al invoeren. Dat was toen slim populair in één keer. Hoge roeten, burgers, baldakien, vulle leg, smalle hoge gebouwen. En vooral in Lübeck en zo is nog altijd de baksteengotiek. Dat is daar heel bekend. Als je dat een keer ziet, dan kun je naar de grote toren. Maar net als losvaste stadsverbond, en daar wik ik uiteindelijk op al,
dat stadsverbond, dat was allemaal een beetje lusvaste. Die mogen allemaal ongeveer zelf weten hoe ze deden. Dus ook die handelsleur, die kan je gewoon naar een hoesdialect. En die waren daar allemaal weer in min of meer verwant aan elkaar. En ja, dat noemen we nu nog altijd Middelneder-Duits. Of eigenlijk Middelsassisch dus. Maar in die tijd waren ze er dan niet zo strak aan. Heel wat Middelsassisch, dat loopt met Middelnederlands door elkaar. Het is een of andere een dat woorden die als wie nog in het Nedersassisch kent en in het Nederlands niet meer, door Nederlanders zien nog altijd als Nederlandse woorden wordt bestempeld. Lange tijd, waaronder de naam Neerduits, het Nedersassisch en Nederlands op een hoor besmetten. Kijk, op de website van Meertens Instituut, dat gaat uit Nederlands, hebben ze een lijst met Nederlandse uitleenwoorden. Nou, als ik dat doorkijk, meer dan de helft daarvan, nou, dat zal ik eerder als Middelsassisch bestempelen. Maar goed, de lui zullen het er wel verstaan van hem, of niet dan? In ieder geval van de lui met de zijn in die tijd, de kels dit Middelsassisch kun. En wat doe je als je van een ander wat gedaan probeert te krijgen? Juist, met kuien. Tussen Scandinavië en de Baltische staat naartoe is de invloed van Middelsassisch nog altijd te vernemen. Zo'n beetje in alle openbare aangelegenheden was plat de belangrijkste spraak. Rechtspraken, dagelijks bestuur, klarken, handel, ambachten en dat kun je nog altijd vernemen. In Deens, Zweeds en Noors schatten ze dat nog altijd rond de 50 tot 70% van alle woorden Middelsassisch ziet. Wil je een paar voorbeelden? Nou, hol u vast. In handel en ambachten, baker, bussenmaker, visker, frakt, handelen, handskemaker, kopen, rekenen, rekening. Nou, dan gewoon naar de hof en de adel, een vrouwken, dus een vrouwken, fürste, een vorst, greve, een graaf, herre, heer, hofmeester, kronen, regering, borger, burgemeester, doomherre, een verdoemheer, een dommer, een rechter, voordeel, macht, raad. Kijk, en dat is allemaal redelijk specifiek, maar ook in alledaagse woorden zit nog een machtige hoop Middelsassisch in. Anwenden, arbeiden, begrijpen, bestemmen, betalen, brengen, vertellen, veulen, hopen of hoppen, klagen, dat doen we ook heel gerne. En ook bijvoeglijke naamwoorden, de adjectieven. Bange, ik zie niet bange. Billig, kijk, dat is, in Nederland is dat goedkoper, maar billig is eigenlijk gewoon plat. Dukte, duchtig, dat ducht me. Egentlig, falsk, flink, free, klok, kort. Nou, en de lijst, daar kun je geen eind aan. Als je het allemaal wil lezen, dan moet je ook een eco-CIA op de The Influence of Middle Low German on the Scandinavian Languages. Door Edward Sproston. In de Baltische landen is dat nog zo'n 20% waar je ervan kunt vernemen. Maar dat kun je door alle interne spraakveranderingen in die tijd. Ja, is dat zo slim verbasterd dat je dat eigenlijk... Ja, dan moet je wel heel goed kijken. Er was één onderzoeker in 1994, Kurt Braunmüller, dat is een heel groot naam in dat onderzoek. Den heeft onderzocht dat sommige soorten Noors en Hamburgs nog altijd onderling verstaanbaar zijn. Dat meent hij. Nou, wie hebt dat zelf ook een keer geprobeerd? Zweeds en Midwest-West. Nou, op de schaal van 1 tot 10 is dat nog voor, 60% zeg maar, is dat nog verstaanbaar. Hoe zelf onderzocht. Koop ook nog wel een keer online. En als je dan nog helemaal vandaan googelt op Low German en Scandinavian, dan kom je a note on the relationship between Scandinavian and Low German. Kijk, dan kan ik weer gewoon googlen. Dat is een schrijver Ivar Berg van de Noorse Universiteit voor Wetenschap en Technologie. Die zegt dat alleen uit het feit dat er nauwelijks omgezette teksten in vuur zit, of meldingen van vertalingen, dat is genoeg reden om aan te nemen dat Scandinaviërs en Noord-Duitsers en Oost-Nederlands elkaar kunnen verstaan. Als je elkaar verstaat, hoor je niks om te zetten. Toch? Pas na de tweede helft van de 16e eeuw vindt Braunmüller daarin weer
volgens Berk meer en meer vertalingen. Vanaf die tijd lijkt de onderlinge verstaanbaarheid op hem toch te staan. En ook wat er in die tijd een hoop scribenten en boekhouders, en die moesten allemaal die rekeningen bijhouden, want dat ging allemaal in grote beuken. En die boekhouders die deden vaker in het Scandinavisch en in het plat, dus die kon van beide wat. En wat Berk daarin nog meer opvalt, is dat iedereen er maar wat aan kan doen. Met spelling. Dat heel eerder uit. Goed, maar Berg geeft nog een aantal voorbeelden van indraging in die beuken. Nou, daar staat één ding, dat is met lastig te lezen, maar er staat hier item gerekend met Rolf Reuwenkamp. Al ding dat zo, dat hij blijft met hem heren schuldig. Nou, zoveel voor het Fiesk. Ook iets stukken meel. Nou, daar staat hier dan op die elkaar, maar wat mij het meeste opvalt, is die woordvolgorde. Zodat hij blijft met hem heren schuldig. En Berg dan zegt daar dat met hem heren nun door een naamval is. En hij houdt niet meer. Maar in die tijd houdt hij dus nog wat. Maar hoe het me vooral omgeet is dat blijft met hem heren schuldig. Wie zon zingen, zodat hij mijn heer schuldig blijft. Of zodat hij schuldig blijft aan mijn heer. Nou, wat zal dat dan? Nou, nog even vandaan Google, dan komen we weer het onderzoek Low German with a Swedish Twist ting van Erik Petzel met dubbel L. Daarin zeg hij dat er zelfs een lokale variant van Neersassisch was in Stockholm. Met een meer Zweedse woordvolgorde. Dus daardoor is dat makkelijker ummen. Schijnbaar was het in die tijd nog wat vrier met werkwoorden te schoen. Als ik zeg dat ik hem... Wacht even. Als ik zeg dat ik lees een boek, dan kijkt de leuver hem op, want moet wij, ik zeg dat ik een boek lezen. Dat lezen, dat moet achteraan. Dus ik zeg dat ik lees een boek, dat klopt niet. Maar schijnbaar maakt dat in het Middelsassisch nog niet zoveel uit. Wat Berk daar weer aanstippet, is dat er worden gebruikt een hoop Saske woorden in Scandinavisch. Hier heeft het volgende voorbeeld, dus een Noors zinke, en er staat in één keer iets in plat tussen. Als het woorden ikke van Noorden, had IOD skulle dragen dit hier op tilos. Dat het waren niet van Noorden, had I en D zo'n trekken hier op de ons, letterlijk omgezet. Dat van Noorden is in een vreemde kostganger in die Noorse zin. Berk heeft zelfs een volgende dag, zeg maar, dat geschreven is over 1500 zoveel, maar in 1500 zoveel een volgende dag van een andere boekholder is ook datzelfde woorden voor hun, maar dan aan het pas naar Noorse spelling. Af nuurt hen. Nog een voorbeeld van de status van plat in Scandinavië kun je ook uit Berk zien onderzoek. Hij noemt een handelshandschrift DN, dat ene, nummer 666, ik kan het ook niet helpen, schreeuwen in 1541 door Bartram Bene aan Ralph Elefsson. Bartram woont in Oslo. Rechtervoor is dat de hoofdstad van Noorwegen. En toen ook aan een hele voorname stad. En hij schreef gewoon in plat. Ralph moest dus ik met me rennen. Nou, moet je nagaan, iemand in de hoofdstad van Noorwegen schreef plat. En dan geven we aan hoeveel status die spraken ha. En geef ook meteen aan, zegt Berk, uit de Noorden dus ik dan prima met kon lezen. Hij zegt er wel aan bij dat dat waarschijnlijk niet als hem was, dat de platte heren geen Noors kon. Maar dat hoeft ook niet. Want zij ging zeer oude zijn. Sterker nog, Berk geeft ook aan dat het Deense koningshuis en vele adellijke families afstammen van Leu uit Schleswig-Holstein. En dus waarschijnlijk ook platte keier hebt. Er waren zelfs beambten, beweert hij, in Denemarken die zelfs geen Deens kon. Maar nu weer naar die Hanzen zelf. Op het hoogtepunt waren er dus heel wat steden bij aansluiten. Door de kracht van de Hanzen konden die min of meer onafhankelijk van de landelijke politiek besluiten nemen. Behalve dan de Vrije Rijkssteden, die trouw moesten wij aan het Heilige Roomse Rijk. Dat vind ik dan weer mooi dat dat dan weer Vrije Rijkssteden zijn, terwijl ze juist niet vrij zijn. Maar goed. Handel van toen, nou, we ging natuurlijk heel anders als nu. In die tijd hadden ze geen grote politie of internationale rechten van de mens of andere beveiligingen of afspraken daarover.
Dus moeten ze iedere boot zelf geld bij elkaar leggen om hun boten te beschermen. Piraten die waren overal. Die hadden de zogenaamde victualiumbroers. Of, nou ja, eigenlijk noemden die ook alweer een platnaam, maar die noemden zichzelf de lieke-delers. Maar ze vonden dat ze op hun manier de handel liek verdeelden. Dus regelmatig werden de boten gekaapt in een en die lieke-delers, dat was ook mooi om te weten, die waren eerst zelf in dienst van Mecklenburg, dat was toen een afzonderlijke staat. De staat Mecklenburg en Zweden. Dus die piraten die gingen schepen aanvallen in opdracht van Mecklenburg en Zweden. Maar goed, toen hadden ze rap in de gaten als ze het beter voor zichzelf konden doen, dus dat deden ze. En als je nog meer dat men een heilig kelpeke was, in 1394 namen ze zelfs de stad Malmö in. Dus, dat is niet zomaar een beetje een handje vol, maar een hele stad werd in één keer in. Dus die Hanzen, ja, die waren steeds gangs om de eigen vloot en ook de steen te verdedigen. Ja, maar goed, ja, een piraat dat is eigenlijk hetzelfde als een terrorist. Het is maar net van wat voor een kaart hij het bekijkt. Want de Hanse piraten er zelf ook wat af. Tussen 1368 en 70 leiden verschillende Hanse zijn bij elkaar om de Deen te bevechten. Dus met een handelsleu dit soldaten inhuurt om te gaan vechten. 15% van alle Deense handel was dat we een grapt door de Hanze. En daarnaast bemoeien ze zich ook met politiek. In die tijd had je in Engeland de Rozenoorlogen. Maar ja, oorlog voor dat kost geld. Dus toen klopten de Edward en Veerden. Dan klopten maar bij de Hanze van, hey, nog centen voor mij, want ik moet deze oorlog winnen. Ja, zo prima, zeiden ze bij de Hanze. Maar dan moet je ons een handel doen in Engeland. Nou, vooruit. Toen kreeg de vrij van Utrecht in 1474. En toen, dat vonden de Engelsen dan wel niet mooi. Maar ja, Edward had dat nog een keer beloofd aan de Hanze. En toen had de Hanze weer wat winnen. Nou, en zoals de eerder zegt, anders wij misschien meent, er zat helemaal geen centrale regering of besturing in de Hanze. Eigenlijk waren de steen ieder fysiek. Dus manks was de ene Hanze staat net vrij met een edelman, terwijl ze een te met in het mot had. En die vrije steen, daar zijn allerhande koningen ook helemaal niks. Jan Casimir van Polen. En hij had heel gerne zelf Danzig, dus Gdansk, de stad Gdansk. En grootvorst Ivan Doan van Moskou. Nee, ze hadden natuurlijk ook te spinsen op Novgorod, een grote stad, een belangrijke stad met onmogelijk veel zijn. En tegelijk kwam vanuit Italië goud en zilver op als betaalmiddel. En dat hebben we wat meer waarde als al dat papierwerk van de Hanze. Maar dat gaf een ook weer probleem. Want iedereen sleug zich in munt. En die waren niet allemaal evenveel waard. Dus toen kreeg je duvelderieën met wisselkoersen en valse munterieën. En nou ja, een hoop gedoe. En je had ook nog Duitsland en de rest van Europa. Dat was verdeeld in honderden kleine vossendumkes. En, maar uiteindelijk, de Pruisen begonnen zich aardig te werden. Dat verenigde al meer en dat nam al meer landen. En ze trouwen onderling nog weer, waardoor het weer verschillende allianties werden gevormd. En op een gegeven ogenblik werd Pruisen zo sterk dat ze het met Lübeck in het mot kregen. De onderling trouwen dus Pruisen zich zelfs te mengen in het koningshuis van Polen. Nou, met Casimir te maken. Dus Polen nam uiteindelijk steeds meer Hanzestenen. En het zwaartepunt van Hanze verschuift toen van Lübeck naar Danzig. Dus Lübeck had met Novendal, was nog wel heel sterk, maar Danzig was in één keer een stuk voornamer. En onderwiel aan de westkant van het Hanzegebeuren, daar had je de Hollanders. En die begonnen zich ook steeds meer te bekwamen in schepenbouw. Dat had altijd de kracht geweest van de Hanze. De Hanze had de beste boten. En eigenlijk was de naam Hanze, dat was een soort keurmerk voor de scheepskwaliteit. En onderwiel waren Brugge, dat was een Hanzestad. Amsterdam en de rest van Holland,
inneleeuwd bij het hertogdom Bourgondië, dus het Franse Rijk. En die begonnen ook al meer met een voet op tafel te houden. Ja, en dan hadden ze een beetje naar zichzelf te danken, die Hanzen, want die hadden Holland ieder boot dwars liggen. Want die hadden Brugge iedere keer als voorname oude slagstad. Daar liggen zo mooi gunstig aan het einde van de handelsroute. Maar ondertussen had Danzig, dus wie die andere Hansestad, die had baan met Amsterdam. Dus terwijl de ene helft van het Hanzegebeuren Amsterdam dwars ligt, ja, dan kan je ook wel nagaan, dat loopt niet helemaal lekker zo onderling door. En ja, van daaruit kon die handelslui rechtstreeks opdalen naar Danzig. Dan moeten ze gewoon via Amsterdam, kunnen ze ermee. Noordzee, Denemarken, door de Oostzee. En ja, rechtstreeks naar Gdansk, naar Polen. Maar dat is dat zonder in Lübeck aan te leggen. Dus elk van ze er zo voorbij. Tegelijk waren er ook nog een hoop niet-Hanzesteen. Die hadden altijd iets gewoon aan de kant liggen. Zeg maar, die hadden altijd buitenspellen staan. Dus ja, dat zit er natuurlijk niks. En die zijn toen tegen die Hollanders van, nou, hier mama, komt hier maar handelen. Dus toen steunde ik de Hanze Cats buitenspel. En nou, die Hollanders, die bouwen die boot nog iets beter. En de Hanze, nou, dan stuurde natuurlijk ook een aantal marineboten erachteraan. Dus toen kreeg je oorlog op zee. Ja, wie weet dan maar hoe dat is overlopen. De Hollanders, die waren uiteindelijk oppermachtig op zee. Ja, en ondertussen komen ook de verschillende naties starten. Ik had al gezegd, er waren allemaal losse hartigdumkes en de kaarten, als je die bekijkt op de titel, was één grote lappendekking van kleine rieken. Maar die kwamen al meer samen dus. Ik had al iets genoemd over Pruisen en zo. Het Zweedse Rijk, dat kreeg in één keer meer aanzien. Daar kreeg het hele Baltische gebied eronder. Terwijl dat eigenlijk dat was altijd het Hanzegebied. Denemarken had tegen het spel weer in handen. En Ivan uit Moskou, dan kreeg Novgorod, dus Novgorod eronder. Dus dat Hanzekantoor door, dat ging ook dichter. En in Engeland waren ze de Hanzeleur ook zat als gespuwen spek. Dus daar ging spul dichter. En Nederland kreeg meer vorm met Holland als economisch middelpunt. Nou, dat was allemaal politiek. Hoe duur dat de Hanze heen gaan, iedere keer wat teruggedrungen we. Toen kregen we nog de reformatie. Dus sommige stemmen die waren protestants, anderen katholiek. Dus ja, dat leerden elkaar niet meer. Het Ottomaanse Rijk kreeg ik nog van het zuiden, via de Balkan en uit Turkije. Nou, dat terug vandaan in het noorden en die pakken de handelsroutes aan. Dus. En dan had je nog als laatste genadeklap een 30-jarige oorlog tussen 1618 en 1648. Maar misschien, nou, heb ik al 1618 en 1648. Terwijl ook net haar nou 1360, 1350. Dus dat is zo'n beetje 300 jaar. En 300 jaar is lange. Hanze-regering. Dus dat heeft onmiddellijk volle te doen gemaakt. Nou, een lessen Hanzedag was in 1669. Ik zei het net in het begin, er waren uiteindelijk 200 stemmen. Nou, in de lessen Hanzedag deed nog maar 9 stemmen met. En die Hanze, dat heeft nog 200 jaar duren modderd. En in 1862 kwamen de lessen 3 stemmen in Lübeck, Hamburg en Bremen. Die kwamen bij elkaar en die zeiden van jongens, het is mooi wes. Kijk, en toch heeft die Hanze nog altijd wel een magische naam voor ons. Het was de tijd dat onze spraken horen in aanzien steunt. Grote welvaart werden verkregen. Grote invloed. En er is gewoon niet te ontkennen wat voor een onmogelijke invloed uit dat op de hele West-Europese geschiedenis, het verloop van alle politieke verhoudingen hebben gehad. En ja, dat is gewoon ongekend.
Dus daar moet eigenlijk wel eens een keer iets groter op zijn. Dus vandaar dat ik dacht van, ik maak er even een keer een podcast van. Dan is het probleem dat, daar moet je toch wel flink wat in de geschiedenis doen. En dan kom je van allerlei andere dingen tegen, waar je weer onmiddellijk veel tijd aan kwijt zijn. Kom ook weer een podcast aan wie. Allemaal hartstikke mooi. Ik had beloofd dat 20 minuten zal worden, of iets meer. Inmiddels zitten we via 10 minuten verder. Maar goed, ik hoop dat je het mooi vindt. Vind je het nou mooi? Laat dat even weten in de commentaren, onder op je YouTube, of doe me bericht via welspraken@gmail.com, of reageert op Facebook of op Instagram, waar je die ook maar tegenkomt. En duimpje, abonneren, al die toestaan meer, door ons naartoe. Ik hoop dat je er even met plezier naar hebt kunnen luisteren. En dat ik eens wat nieuws aan de hand heb kunnen doen. En ik zal zeggen, nu is het klaar, nu is het mooie weg, de Hans is klaar, dat hebben we gehad. Leu, groot gewoon.